Dit is dus een chinchilla kooi. En hier zitten verschillende chinchilla's in. Maar vorige week een man die, dat was eigenlijk wel een leuke verrassing. Toen wie er een mem die kreeg 2 jonkies. En dat is heel bijzonder natuurlijk. Maar de teleurstelling weer dat meer die de mem stil, echt heel stil in het hak, die wie overleden. Dus dat weer even een teleurstelling daarbovenop. Maar goed, dan maar je handeling. En we hebben melk en we hebben alles inslagen wat moest. Maar toen moest je op je eigenlijk mem worden van 12 iets. Ja, pleegmoeder hè. Ja, dan wie ik in één keer pleegmem van 12 chinchilla's. Mama, je bent de liefste van de hele wereld. Mama, de allerliefste van de hele wereld. Later wanneer ik ga trouwen. Zou jou je molken? Ik heb ze samen molken. Want ik heb een flesje proberen. Maar die zoogreflex, het zal nog wel komen, maar dat weer er nog net. En dan wordt het zo lastig voor beide partijen. En dan weet ik ook net zo goed wat ze krijgen. Ze krijgen in principe om het 2-3 uur melk. Ik hing er een beetje vanuit ze wekker binnen of dan nog lekker sliepen. Maar daar doet het goed op. Dus je hebt er een beul voor werk van? Ik heb het er ook mooi. Maar ik vind het hartstikke leuk, dus ik doe het graag voor oor. Hier, kom maar. En bouw je dan like een baan op, maar zulke bisjes? Nou, het is heel grappig inderdaad. Je hebt toch een bepaalde manier van voeden. En dat pakken ze gewoon op. En ja, je gunt het nooit. Ik was even zo van, doe ik eens even. Maar dan lukt het toch wat minder. En dat hindert niks, maar je bent het te jaren zo wend dat je het op die manier doet. Maar je zit mooi in een huis dus? Ja, als ik een keer aan het werk ben, neem ik ze mooi. Omdat ze dus die voeding hebben moeten. En als ik weer een huis ga, dan keer ze weer mooi. Hier hè. Dat is een knuffel, maar dat is wel grappig, want in die knuffel daar zit een kroep. En er zit zeer water in. Ik ga hier ze mooi de hoest aan om en vond ze zo koud. En ze ben natuurlijk zo kaam krek bij de mem. Ja, daar mij een oplossing voor vinden. Toen dacht ik misschien aan de warmtelamp. En dan heb je die echt de hele dag en nacht in hoeste baan. Ik vind het toch ook wel een beetje gevaarlijk. Vond ik dit wel een leuke oplossing. En dit is echt een beetje vervanging van hun mem. En ze vindt het zelf ook lekker. Ik lees hem er dan in. En dan gaan ze eronder lezen. Ik weet niet of ze het nodig hebben natuurlijk. Deze kan iets. Ja, dat is het. En dan kroepen ze er lekker rond en lekker warm. Ja, dus ik ga ervoor doen. Goeie. Een goeie. Is dat jouw kat? Nee, dat is mijn kat net, nee. Hij is hier van de buurt. Hij zit hier altijd. Ja, de klant niet jou was, hè. Dus ik vind het net slim zolang dat hij net naar binnen gaat. Oké. Dus, maar van de rest maakt het me niks weer. Hè? Zij hangen op een kap in een prullenbak zo'n beetje. Ja, dat er wel vaker, ja. Nou ja, had er dat doet, dan stuur ik hem een futje. Hè, voorzichtig. Dat is vind je wel een mooi beestje hier. Hè? Je hebt er een beetje bij, toch? Ja. Hè? Katten en vis. Nou, dat gaat er toch, zit wel? En hij trekt al uit. Maar je moet hem dus in de gaten houden dat het de winkel net is. Ja, nee, hij maakt de winkel net in. Nee, dat gaat net zo, hoor. Zo, die ergens maar hier, de katten hier, maar net, hoor. En wat is hier dan? Zin hem? Ah, ik zie niks. Oh. Nee, dan gooi ik wel een handdoekje naar hem toe. Dan schrikt er even en dan haalt hij er wel uit. Hè? Zo doen we dat dan een beetje. Ja, het fijne
als je die trouwjurkjes ik besjoggen, het fine. Want je gewoon een bratterspoppen, dat is veel makkelijker, want dat is veel graffer. Nee, ik hou van heel dat fine. Prachtig. Wat maait ze jou voor de Barbies? Trouwjurkjes en trouwpakken van Ken, de man, al bekend. En avondjurken, maar ik wil iets deze kleintjes, is maar rokjes en bloesjes en truikers. Maar de jurken, dat is blitzer, dat is volle mooier om te zien. Ik pas alles op een pasbarbie, dat weer een Barbie waar de kop houden is. En dat werd ik al 3 keer of 4 keer past voordat het in het zin is. Waar ik het echt dus helemaal oud werkje. En ja. Dus je bent heel precies? Ja, ik ben heel precies. Dat wil je haast net ljouwen. Van de week had ik de 875ste kleer maken. En dit ben alweer naaien. Kan we size naaien knipt. En 176 trouwjurken. Allemaal voor die Barbie? Allemaal voor die Barbie. En van die 875, er zit nog 40 in de bak. Maar die ben dus alle door de loop van de jaren natuurlijk verkocht. En waar ging die heen dan? Ja, ben ik wel gewoon in Australië. Ben ik wel gewoon, nog wil ik daar net hoe zweren, maar ik wil naar Canada en Amerika en hier in Engeland, maar meestal natuurlijk hier in de omgeving. Het leuke is de man. Die bleef altijd staan voor de bruidjes. En dan observeer ik die man en denk, wat zou erin omgaan? Nostalgische gevoelens of zo. Nou, dan kwam er, dat was van mijn eerste hobbybeurs, dan kwam er een heid om en liet Famke. Oh, master je mooie trouwjurkjes. Nou, master je van heid haar leven? Ja, nou prachtig. Nou, dan kwam Memro en die zei, nee, 4e jaar, een ooijurkje ken ik wel. Heid ben royaler. Hing je zelf ook een hele mooie trouwjurk? Ja, een hele mooie. Maar ja, is 50 jaar lang. Hoe ziet die eruit? Die heeft wel zo'n rokken. Ja, mijn plissé en ja, dat was geweldig.